Limburg is en blijft toch altijd, heb ik het gevoel, een beetje dat laatste Limburg, een beetje een aanhangsel. Anne? Wist jij dat wij vanaf deze week 2 Limburgse ministers in het nieuwe kabinet hebben zitten? Nee. Dat zijn Sjoerd Sjoerdsma uit Zittert en Rianne Letschert uit Maastricht. Maar voelen wij Limburgers ons daardoor nu ook wat meer vertegenwoordigd in politiek Den Haag? Dat is de vraag. Ik heb hier 2 foto's in mijn hang en de vraag is, heb je enig idee waar het zit? Nee, echt totaal niet. Geen idee. Nee, ik ook niet. Nee, om heel eerlijk te zijn niet. Sorry. Iets met de politiek, maar Ja, warm. Jazeker, de nieuwe bewindspersonen, mevrouw Letschert en meneer Sjoerdsma. Ah, ja, leuk. Ja. 20 punten. Dank u wel. Ja, ik lees de krant, hè. En jij als ras-echte Limburger, vind je dat fijn dat er 2 Limburgers in het nieuwe kabinet zitten? ik vind wel belangrijk dat Limburg wel zeg maar, op de kaart wordt gezet. Ja, het voelt wel vertrouwd. Niet zo belangrijk hoe ze vandaan komen, is dat maar gewoon doen, hè. Nee, als ze maar gewoon hun werk goed doen. Ja, er zijn veel provincies, dus, maar 2 is minder dan 0. Wordt je niet meer gezien daardoor of zo? Nee, dat Calimero-effect, dat moeten we achter ons laten als Limburgers. Voelt je je als Limburger sowieso een beetje vertegenwoordigd in politiek Den Haag? Nee, niet echt. Weet je, de zuidelijke provincies worden altijd een beetje zuidelijk weggezet. Wat bedoel je daarmee? Zuidelijk weggezet? Wat voor gevoel is dat? We worden een beetje altijd als Limburgers een beetje als ander soort Nederlanders gezien. Dat is minder belangrijk. Zo van eigenlijk. Limburg is en blijft toch altijd, heb ik het gevoel, een beetje dat laatste Limburg, een beetje een aanhangsel. Ja. Zo zien ze ons vaak ook daarboven. Niet doen, gewoon kracht, mooie regio en gewoon vooruit.